أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Met betrekking tot het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd er gesproken over veldslagen en expedities. In dit verband zal ik het vandaag hebben over de slag van Hunain. Deze slag vond plaats in Shawwal, in het 8e jaar na de Hijra. Waarom heet het de slag van Hunain? De reden hiervoor is dat Hunain de naam is van een dorp tussen Mekka en Taif, gelegen op ongeveer 26 kilometer van Mekka. Deze slag vond plaats op deze locatie. En om deze reden wordt het ook wel de slag van Hunain genoemd. De belangrijkste stam die aan deze strijd deelnam was de Hawazin-stam, en daarom staat het ook bekend als de slag van Hawazin. Sommige mensen hebben het ook de slag van Autas genoemd, omdat het deel van het vijandelijke leger was gevlucht uit Hunain en naar de vallei van Autas was gegaan. De moslims volgden hen en versloegen daar de vijand. Daarom wordt het door sommigen ook wel zo genoemd. De meeste auteurs vermelden de slag van Autas echter als een apart verslag. De slag van Hunain wordt in de heilige Koran als volgt vermeld. Voorwaar, Allah heeft u op menig slagveld geholpen. En op de dag van Hunain, toen uw grote aantallen u trots maakten, maar zij baatten u niets. En de aarde met al haar uitgestrektheid werd voor u benauwd. En toen draaide je je om en trok je je terug. Toen zond Allah zijn vrede neer over zijn boodschapper en over de gelovigen. En hij zond legerscharen neer, die jullie niet gezien hebben. En hij strafte de ongelovigen. En dit is de beloning van de ongelovigen. Daarna zal Allah zich met barmhartigheid wenden tot wie hij wil. En Allah is de meest vergevensgezinde, meest genadevolle. De oorzaak van deze strijd was dat toen Mekka werd veroverd, de meeste grote stammen van Arabië ofwel tot de islam waren toegetreden, of ermee instemden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te gehoorzamen.
de Banu Hawazin en de Banu Thaqif, die dicht bij Mekka woonden, waren buitengewoon opstandig en vijandig. Niet alleen weigerden zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te gehoorzamen, maar hun leiders kwamen bijeen en zeiden dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam de stammen van Arabië had onderworpen, inclusief die in Mekka. Zij zullen nu zeker onze kant opkomen. Daarom is het beter als we hen aanvallen voordat ze op ons afkomen. Ze trokken deze conclusie zelf en zeiden ook dat tot nu toe had Mohammed sallallahu alaihi wasallam alleen maar onhandige mensen ontmoet. En dat hij nog nooit iemand als ons had ontmoet. Alle strijders van de stammen Thaqif, Nasr en Jusham sloten zich aan bij de Banu Hawazin. Ook enkele leden van de stammen Saad bin Bakr en Banu Hilal sloten zich aan. Sommige overleveringen geven aan dat de Banu Hawazin inderdaad de voorbereidingen voor de confrontatie met de moslims al veel eerder hadden begonnen. Toen zij zagen dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam geleidelijk andere stammen, waaronder de Joden, onder zijn invloed bracht, maakten ze zich zorgen dat de afgodendienst ten einde zou kunnen komen. En dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam samen met zijn metgezellen de overhand zou krijgen over alles. Daarom achten ze het noodzakelijk om zijn pad te blokkeren en begonnen ze met de voorbereidingen. Onder leiding van Urwa bin Mas'ud stuurden ze een delegatie naar de stad Jurush, gevestigd in het huidige Jordanië, om wapens en militair materiaal aan te schaffen. Hoe bereikte het nieuws over de voorbereidingen van Banu Hawazin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam? Toen hij Medina verliet met de intentie om Mekka te veroveren, stuurde hij een aanvalseenheid die voor het leger uitmarcheerde. De aanvalseenheid nam een man gevangen van de Banu Hawazin, die een spion was die door de Hawazin werd gestuurd om informatie over de moslims te verzamelen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem ondervroeg en grondig onderzocht, onthulde hij dat de Banu Hawazin een groot leger hadden verzameld en ook de steun van de Banu Thaqif hadden gekregen. Ze hadden een delegatie naar Jurush gestuurd om zware wapens en ander materieel te verwerven. Terwijl de Banu Hawazin nog steeds bezig waren met deze voorbereidingen, werd Mekka gemakkelijk en zonder noemenswaardige weerstand veroverd. Deze verovering gaf de Hawazin meer moed en in hun arrogantie besloten ze dat ze zelf zouden marcheren om Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen te confronteren. Ze geloofden dat zij degenen waren die de moslims konden overmeesteren en uitroeien. Aldus hebben al deze stammen Malik bin Auf aangesteld, een 30-jarige jonge man en leider van de Hawazin, als hun commandant. Een leger van 20.000 man werd gemobiliseerd en rukte op naar Hunain. De leider van de Banu Hawazin, Malik bin Auf, nam een stap in de voorbereiding op deze strijd, die misschien nog nooit eerder door iemand in de Arabische geschiedenis was genomen. De commandant gaf bevel dat geen enkele man van welke stam dan ook alleen ten strijde mocht trekken. Integendeel, ieder moet zijn vrouw, kinderen en zelfs zijn vee en bezittingen meenemen. Zijn doel hierbij was dat elke soldaat in zijn leger met al zijn macht en de grootste dapperheid zou vechten. Want in zijn gedachten zou hij weten dat er geen manier was om te vluchten, omdat hij zijn vrouw, kinderen en vee bij zich had. In deze strijd wordt ook melding gemaakt van een oude leider, Duraid bin Simma,
die hen van de strijd probeerde te weerhouden. Hij was bij de Hawazin. Er staat geschreven dat er onder de Banu Jusham een man was genaamd Durayd bin Simma, die meer dan 100 jaar oud was. Hij was een tengere oude man die zijn gezichtsvermogen had verloren. Hij had niet langer de kracht om te vechten, maar hij had wel ervaring in de kunst van de oorlog. Vroeger stond hij bekend om zijn moed en zijn paardrijden. Ze namen hem mee, zodat ze van zijn ervaring en expertise konden profiteren. Toen Malik bin Auf met de mensen overeenkwam om tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op te trekken, brachten de mensen hun rijkdom, hun vrouwen en hun kinderen mee, totdat ze de vallei van Autas bereikten, waarop ze hun kamp opsloegen. De oude Durayd bin Simma steeg af en legde zijn hand op de grond. Hij vroeg: in welke vallei bevinden we ons? Ze zeiden: in de vallei van Autas. Hij antwoordde: dit is een goede plek voor paarden om te rennen. Het land is niet zo hard dat het schade veroorzaakt en niet zo zacht dat de hoeven wegzakken. Maar waarom hoor ik het gehuil van kinderen? En de geluiden van kamelen, ezels, geiten en vee? Het volk antwoordde: op bevel van Malik bin Auf heeft iedereen zijn kinderen, vrouwen en vee meegenomen. Toen zei Durayd tegen Malik: jij bent de leider van je volk. De uitkomst van deze dag zal zijn sporen nalaten in de dagen die komen. Waarom heb je kinderen, kamelen, ezels, geiten en vee meegenomen? Malik bin Auf antwoordde: ik wil de familie van elke man achter zich laten, zodat hij de vijand met alle moed zal bestrijden. Durayd zei: dit is een zeer misplaatste mening. Bij Allah, jij weet alleen hoe je schapen moet hoeden. Dat wil zeggen dat je geen verstand hebt van strijd en dat je ook niets weet over vechten. Hij vervolgde: vertel me, kan een verslagen leger ooit nog iets terugkrijgen? Luister, in de strijd zijn de enige dingen die men ten goede komen de speer en het zwaard van een man. Maar als de uitkomst van de strijd zich tegen je keert, zal men zijn vrouwen, kinderen en alle rijkdom verliezen. O Malik, waarom heb je de paarden en de strijders niet vooraan geplaatst en de vrouwen en rijkdom van de Hawazin naar hun forten gestuurd? Rijd dan op je paarden en vecht, terwijl de infanterie hen vanuit de linies ondersteunt. Als de overwinning op jou afkomt, dan zullen je families en rijkdommen naar je terugkeren. En als het je niet lukt, kun je in ieder geval bij hen teruggaan. Op deze manier zullen al uw families en al uw vee gered worden. Maar Malik bin Auf antwoordde: bij Allah, ik zal dit niet doen, nog zal ik mijn besluit veranderen. Jij bent oud geworden en jouw oordeel is aangetast. Durayd zei: o mensen van Hawazin, bij Allah, deze mening is niet juist. Deze man zal schande brengen over uw vrouwen en hij zal u overleveren aan de vijand, terwijl hij zelf zich zal verbergen in de forten van Thaqif. Ga dus terug en laat hem achter. Hij adviseerde hen om niet te vechten. Hierop trok Malik, die tot commandant was benoemd, zijn zwaard en zei: o volk van Hawazin, bij Allah, jullie moeten mij gehoorzamen. Anders zal ik het volle gewicht van dit zwaard op mezelf leggen en het door mijn borst drijven. Dat wil zeggen, ik zal een einde aan mijn leven maken. De Hawazin overlegden onderling en zeiden: bij Allah, als we Malik niet gehoorzamen, zal hij zichzelf doden. En hoewel hij een jonge man is van slechts ongeveer 30 jaar oud, als hij sterft, blijven we met Durayd achter. En omdat hij een oude man is, kunnen we niet op hem vertrouwen. We moeten het dus met Malik eens zijn. Zij volgden dus Malik's besluit op.
Toen vroeg Malik aan Duraid, heb je nog een andere mening dan deze? Duraid antwoordde, ja, plaats je mannen in hinderlaagputten, waar ze als versterking zullen dienen. Als de vijand je aanvalt, zullen ze van achteren toeslaan, en je zult opnieuw kunnen aanvallen met je hoofdmacht. Als je eenmaal aanvalt, zal geen enkele van hem nog kunnen terugkeren. Hierop gaf Malik zijn mannen het bevel zich te verbergen in de ravijnen en aan de voet van de valleien. En zij lanceerde de allereerste aanval in één overweldigende aanval, zodat je het moslimleger kunt verslaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontving ook nieuws over de voorbereidingen van de Banu Hawazin. De details waarvan sommigen al eerder zijn genoemd zijn als volgt. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam was al op de hoogte gebracht van enkele berichten. En het nieuws van deze gebeurtenissen bereikte Mekka. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had Hazrat Abdullah bin Abi Hadrat Aslami gestuurd om inlichtingen te verzamelen over het leger van de Hawazin-stammen. Eerder had een spion gemeld dat er alleen wapens werden ingezameld. Nu de voorbereidingen voltooid waren, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opnieuw een van zijn mannen, Hazrat Abdullah bin Abu Hadrat Aslami, om informatie terug te brengen. Hij infiltreerde het leger van de Hawazin, bewoog zich onder hen en verzamelde allerlei inlichtingen. Hij bleef een dag of 2 onder hen, totdat hij Malik zelf hoorde spreken. Om het moreel van zijn mannen op te krikken, zei Malik: nooit eerder heeft Mohammed sallallahu alaihi wasallam tegen een volk gevochten, die bedreven zijn in de kunst van de oorlog. Hij heeft alleen tegen de jongeren van die stammen gevochten, die geen kennis hadden van de strijd, en zo overwon hij hen. Stel 's morgens uw vee en uw vrouwen in rijen achter u op, val dan allemaal tegelijk aan en breek de schedes van je zwaarden, en vecht met 20.000 ontblote zwaarden. En sla allemaal samen alsof jullie één persoon zijn. Weet dat de overwinning wordt behaald door degene die als eerste toeslaat. Toen ging Abdullah bin Abu Hadrat naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en stelde hem van alles op de hoogte. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had geen andere keuze dan zich voor te bereiden op de strijd, voordat hij Mekka verliet om de Banu Hawazin te trotseren. Maakte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de balans op en ontdekte dat het moslimleger over zeer beperkte middelen voor de strijd beschikte, in vergelijking met de verwachte omgang van de oorlog. Om dit tekort te compenseren benaderde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Safwan bin Umayya, een rijke leider van Mekka die destijds nog steeds een afgodendienaar was, en vroeg hem om wat wapens te lenen. Safwan vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of hij zijn rijkdom wilde lenen of toe-eigenen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: nee, we willen het alleen lenen, en ik verzeker u dat het zal worden teruggegeven. Hierop stemde Safwan in en gaf 100 maliënkolders die met helmen en schilden kwamen. Volgens sommige overleveringen leverde Safwan ook kamelen om de wapens te vervoeren. Na de slag, toen de maliënkolder werd opgehaald om ze terug te brengen naar Safwan, ontbraken er een paar. Omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gegarandeerd dat de maliënkolder zou worden teruggegeven, vertelde hij Safwan dat hij hem het gelijkwaardige bedrag zou betalen. Deze Safwan was echter niet langer dezelfde Safwan vanaf het moment dat hij deze maliënkolder gaf. Safwan was aanwezig bij de slag bij Hunain, ook al was hij destijds een afgodendienaar. En na de slag bij Hunain bekeerde hij zich tot de islam. Hij nam deel aan de strijd, ondanks dat hij een afgodendienaar was, en na de strijd bekeerde hij zich tot de islam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de prijs voor de maliënkolder aanbood te betalen, zei Safwan: nee, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, omdat de toestand van mijn hart vandaag niet dezelfde is als die dag. Hij weigerde dus ook om maar een bedrag aan te nemen. Op dezelfde manier leende de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook 3000 speren van zijn neef Nawfal bin Harith en zei: ik zie jouw speren de ruggen van de vijand doorboren. Deze uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voorspelde dat de vijand verslagen zou worden en op de vlucht zou slaan, waarbij hij een groot verlies aan mensenlevens zou lijden.
Op dezelfde manier leende de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wapens van Ibn Abi Rabia. Dit inzicht in de gewaardeerde moraal van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is opmerkelijk. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had de overwinning behaald over Mekka en haar bevolking was nu veroverd. Volgens de regels en tradities van de oorlog had de overwinnaar de controle over de rijkdom van de verslagenen. In dit geval echter, waar wapens nodig waren voor een gevecht, werd elk wapen verkregen als lening, met de belofte dat er een gelijk aantal wapens zou worden teruggegeven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam ook een lening van ongeveer 30 tot 40.000 dirhams van Abdullah bin Abi Rabia, de halfbroer van Abu Jahl. Er wordt verteld dat hij de islam aanvaardde op de dag van de verovering van Mekka. Volgens een andere overlevering leende de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geld van 3 mensen uit de Quraysh. 50.000 dirham van Safwan bin Umayya, 40.000 dirham van Abdullah bin Abi Rabia en 40.000 dirham van Hawati bin Abdul Uzza. In totaal bedroeg dit 130.000 dirham. Volgens sommige overleveringen nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze leningen ter gelegenheid van de verovering van Mekka, om die metgezellen te helpen die in nood waren, en verdeelde het onder hen. Ieder persoon kreeg ongeveer 50.000 dirham. Volgens een andere overlevering werd dit bedrag als lening opgenomen om het bloedgeld te betalen van degenen die werden gedood van de Banu Jazima. Het is mogelijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze lening voor verschillende doeleinden heeft genomen, inclusief financiële hulp en het betalen van bloedgeld. Allah weet het beste. Ik zal de overige details in de toekomst vermelden, inshallah. Na het vrijdaggebed zal ik bij verstek 2 begrafenisgebeden leiden. Een van hen is de gerespecteerde Khaja Mukhtar Ahmed Bhatt Sahib, zoon van Khaja Abdurrahman Sahib van Sialkot. Hij overleed onlangs op 92-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij werd geboren in Sialkot. Hij studeerde rechten en ging daarna bij de luchtmacht en ontving zijn opleiding in Risalpur. Hij heeft opmerkelijke diensten bewezen tot 1974 in de Pakistanse luchtmacht als juridisch functionaris. In datzelfde jaar werd hij uit zijn functie ontheven, samen met andere Ahmadi-officieren. Tijdens de gevoelige periode van rellen tegen de Ahmadiyya-gemeenschap in 1974 diende hij in de juridische commissie van de Jamaat onder de instructies van Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah ta'ala. En als onderdeel van de inspanningen van de Jamaat ontmoette hij Hanif Rame, de minister-president van Punjab. Hij had een nauwe band met Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib radiyallahu anhu. Hij kreeg ook de kans om Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib te helpen bij het voorbereiden van het eerste deel van Essence of Islam. Op centraal niveau was hij directeur van de Fazl-e Umar Foundation en diende ook vele jaren als qadi in Darul Qadha Rabwa. Ik heb ook een tijdje met hem in Qadha samengewerkt. Hij was een zeer wijs en nederig persoon. Hij had altijd een connectie met Khilafat. En later onderhield hij ook een nauwe band met mij. In 2002 verhuisde hij naar Canada, waar hij als regionaal voorzitter fungeerde. Hij bad regelmatig en reciteerde de heilige Koran. Hij stond aan de voorhoede van het brengen van financiële offers en was een oprechte en loyale Ahmadi. Zijn leven was een uitstekend voorbeeld van loyaliteit aan het kalifaat, nederigheid en oprechtheid. Hij laat zijn vrouw, een dochter, 2 zonen en vele kleinkinderen achter. Zijn vrouw Amatul Qayyum Sahiba is de dochter van wijlen Ghulam Ahmed Akhtar Sahib. Ghulam Ahmed Akhtar Sahib was directeur bij de spoorwegen. Hij bekleedde een hoge positie. Na zijn pensionering tijdens het tijdperk van Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu ta'ala anhu, diende hij ook enige tijd als Nazir Allah. Soms werd hij ook aangesteld op dienst op het podium naast Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu ta'ala anhu tijdens zijn toespraken.
om te assisteren bij de beveiliging. Hij behoorde tot een toegewijde familie. Khaja Iftikhar Sahib was de schoonvader van Dr. Zahid Khan Sahib, de huidige Sadr Qada Board, UK. De dochter van Khaja Sahib, Aisha Khan, schrijft: ik heb hem altijd beschouwd als een gehoorzame dienaar van Khilafat. Hij heeft al zijn 3 kinderen op deze basis opgevoed, ons duidelijk makend dat afgezien van gehoorzaamheid aan de Jamaat en Khilafat, ons leven geen ander doel zou moeten hebben. Dat heeft hij ons verteld. Zelfs toen hij in 1974 plotseling zijn baan bij de luchtmacht verloor en later beperkt succes vond in zijn privé-advocatenpraktijk, gaf hij nooit het geduld op en liet het vertrouwen in Allah de Almachtige niet varen. Nooit heeft hij een ander mens om hulp gevraagd. Hij legde zijn behoeften altijd uitsluitend voor aan Allah de Almachtige. Ze vervolgt: sinds mijn kindertijd heb ik hem gezien als een toegewijde aanbidder, consequent bezig met deugdzame daden. Hij betaalde zijn chanda, zijn aalmoezen, altijd aan het begin van elke maand. En als hij de middelen had, zou hij die zelfs vooraf aanbieden. Hij deed meer dan verwacht om relaties te onderhouden. Zijn loyaliteit aan Khilafat was uitzonderlijk, zoals ik al zei. Hij was ook zeer toegewijd aan het systeem, aan de nizam van de Jamaat. En in feite delen al zijn broeders een diepe band van oprechtheid met zowel de gemeenschap als Khilafat. En ook haar vader. Hij was degene die hen deze geest bijbracht. Door de genade van Allah heeft het hele gezin een diepe band van loyaliteit. Zijn vrouw, zoals eerder vermeld, is de dochter van Akhtar Sahib. Ze behoort ook tot een toegewijde familie. Vanwege de opvoeding die ze door beiden, man en vrouw, kregen, hebben ook hun kinderen een oprechte band met de Jamaat ontwikkeld en leveren ze actief diensten. Mogen Allah hen in staat stellen hun goede daden voor te zetten en mogen Hij de overledenen met vergeving en genade behandelen. Het tweede begrafenis is van Saida Begum Sahiba, echtgenote van Nazir Ahmed Sahib uit India, die onlangs ook overleed op 75-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de genade van Allah de Almachtige was ze een Musia. Ze laat haar man, 3 dochters en 4 zonen achter. Ze was de moeder van Tahir Ahmed Tariq Sahib, Naib Nazir Islah Irshad in Qadian. Hij was als vertegenwoordiger naar het Verenigd Koninkrijk gekomen. En terwijl hij hier was, overleed zijn moeder thuis. Hij kon daardoor niet bij haar begrafenis aanwezig zijn. Hij behoort ook tot een toegewijd gezin. De jongere broer van Tahir Sahib, Shabir Ahmed Sahib, is ook een muallim van de Jamaat. Een van haar dochters is getrouwd met een missionaris, Jabbar Sahib. De overige 2 zonen zetten zich ook in voor de gemeenschap. Het is een familie die zich sterk inzet voor dienstverlening. Mogen Allah haar vergeven en genade schenken. Tahir Ahmed Tariq Sahib schrijft: de afgelopen 25 jaar had ze last van ademhalingsproblemen. Maar ze verdroeg haar ziekte met enorm veel geduld en waardigheid. Ze heeft nooit een klacht geuit. Haar familie kwam uit Charkot, Rajouri, Jammu Kashmir. Ahmadiyyat kwam de familie binnen via Hazrat Qazi Muhammad Akbar Bhatti Sahib radiyallahu anhu, een metgezel van de beloofde Messias sallallahu. En daarna verspreidde het zich door de hele familie. Ze was een diep religieuze vrouw, toegewijd aan gebed en vasten. Hoewel ze in onze kindertijd slechts een bescheiden opleiding had genoten, reciteerde ze elke avond Korangebeden, gedichten van de beloofde Messias sallallahu, ahadith en verhalen over de profeten. Ze had een verfijnde persoonlijkheid en ze was erg sociaal. Ze ging altijd met genegenheid en medeleven om met haar familieleden en dierbaren. Ze had een grote liefde voor Khilafat en het bestuurssysteem, de nizam van de Jamaat. Ze heeft ons leven vrijwillig gewijd en herinnerde ons er voortdurend aan dat we de verantwoordelijkheden van onze toewijding moesten nakomen.
Ze bereiden ons dagelijks voor om de heilige Koran te gaan leren en legden ook grote nadruk op seculier onderwijs. Ze zorgde ervoor dat al haar kinderen een goede opleiding kregen. Mogen Allah de Almachtige haar vergeven en genade schenken. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.